rieke die wil rieker. En op hetzelfde moment wordt de ermer. De wereld is vol van tegestrijeghede, de sjoamte en de naties. Die lui doeie voor oorloge, voor het geld de natuur vernietege, de natuur kapot maken. Kinderen jenke van de hoonger en veugel, die vlege naar een andere wereld. De ellende veroorzaak de hebzuch en nutteloze macht. Veroorzaak de haat het niet. Haat het niet. En God hij zuurt alles. Lui leidt niet alles in de hand van de goden. Want de biesten met de naam 666 die hebben al toegeslagen. De dictators en de fascisten, die riezen en staren gemaakt met modder. De wereld heeft respect nodig, de wereld heeft respect nodig voor de natuur en voor de biesten. En niet voor de economische portemonnee. En die schrik de kloetzakken, die zullen leien. En de aarde zal wraak zoeken en zal zegevieren. De geesten van de veurhouders, die jenken in het universum en lamenteren. En laten we de kinderen van de toekomst GEINE VLOOK zien. Ze hebben hulp nodig van de natuurlijke elementen om te overleven. Laten we de kinderen van de toekomst GEINE VLOOK zien.